Bonjour en goedemorgen. Wij staan hier vanochtend in Valerie bij het schitterende bedrijf Eigenbel. Je hebt ons vast wel horen vertellen over Eigenbel en de heerlijke siropen die ze hebben. Dus wij gaan een bezoekje brengen aan het bedrijf, aan het museum, aan de winkel. Entree. We gaan eerst naar het museum toe om meer te weten te komen over waar komen de siropen vandaan. Wie is nou eigenlijk Eigenbel? De producten van Eigenbel komen van heel lang geleden. Ze zijn gemaakt door de monniken vanwege het vele fruit en al het lekkers wat hier in de Provence groeit. Ze zijn daar alcohol van gestoken en ze hebben er siropen van gemaakt. Hier in het museum kun je kijken naar een filmpje met de historie, de verwerking van de producten en eigenlijk naar wat Eigenbel nu is. Het is een bedrijf dat op zo natuurlijk mogelijke manier werkt. En wat belangrijk is, de goede smaken van het fruit te behouden. Je kunt ook een kijkje nemen achter de schermen. Door het glas zie je de tanks waar siroop en de andere producten vervaardigd worden. Oude etiketten, oude flessen, zoals de producten vroeger in de winkels waren. Oude tanks waarin vroeger alcohol gestookt werd. En dan komen we uit nu bij een deel van het bedrijf, wat op dit moment helaas niet in werking is. Maar hier worden dus de siropen gebotteld en de alcohol. Gebotteld en verpakt en ze gaan achter in de loods naar de opslag, klaar voor de verkoop in Frankrijk, bij ons in Nederland en naar meerdere landen. We lopen nu naar de winkel. De producten van Eigenbel zijn heel favoriet hier in de regio. En dat verspreidt zich steeds verder uit naar Frankrijk, omdat steeds meer mensen de goede smaken ontdekken van de producten. Natuurlijk hebben we ook een winkel hier waar al hun producten te koop zijn. Van zwaar alcohol tot de pastis, tot aperitief, de crèmes, de wijntjes, de heerlijke marquise zomerwijnen. De verschillende smaken aperitief. En een heel groot assortiment aan diverse smaken met siropen. Dus ben je in de buurt, bij Grignan, Nyons, Valerie, breng eens een bezoek aan Eigenbel en kom hier kijken. Je kunt ook alles proeven als je wil. Dus à bientôt!